It's Oonktime. Let's start the show. Dit is Midden-Limburg op zondag. Dit keer vanuit het Paradies, want we zijn verhuisd met de studio. Naast mij zit Rob en die zal dit keer mee presenteren. We hebben een paar mooie onderwerpen. Rob, waar gaan we zo meteen mee beginnen? Het Reuverse Mannenkoor en die hebben een projectkoor gehad van 3 maanden. Jazeker. Heel bijzonder. Heel bijzonder. En daarna, want ze hebben bijna jubileum. Over 2 jaar bestaan ze 125 jaar. Ook dat nog. Daarna gaan we verder met natuurlijk de boeren. Want ze zijn zo belangrijk voor Nederland. De veeboeren en de akkerbouw. Mensen, we kunnen het niet onderstrepen. Wat is het beleid in Nederland? Ongelooflijk. En daarvoor sluiten bij ons aan Pieter en Mark om daar alles over te vertellen. En we sluiten met Paul Beurskens. Ja. Want Rob, jij bent ziek, maar ook Paul heeft een ziekte. En we moeten dat niet onder stoelen of banken steken. We moeten erover praten. Het moet uit het taboe. Beste kijkers, dit is Midden-Limburg op zondag met Rob en Carmen. Dat Limburg een riek verenigingsleven heeft, dat is bekend. En we weten ook allemaal dat dat lijf en bleut. En wat denk je van het mannenkoor? Ja, er zijn heel veel mannenkoren te vinden in Limburg. Zo ook op Ruiver. En de Ruiver heeft een opleving, want over een paar jaar hebben ze hun jubileum. 125 jaar bestaan ze dan, over 2 jaar. En daarvoor hebben ze nu gedacht, we moeten toch het verfrissen, we moeten verjongen en we moeten verbreden. 2 heren zijn hierbij aangesloten. Welkom. Dankjewel. Fred en Harry, welkom. Ja. Het Ruivers mannenkoor op een Ruiver. Ja. Ja, dat bestaat dus al 123 jaar. Ja. En wie lang doet Gerald met? Ik zelf doe het 30 jaar met bij het Ruivers Mannenkoor. Ik ben als midden 30er ben ik bij het koor gekomen. Vroeger gingen de mannen bij het mannenkoor vanaf 20 jaar, maar die tijd is helaas voorbij. We moeten nu vissen uit de vijver van mannen wat een hogere leeftijd hebben. Ja. Hoe komt dat door, denk je? Dat denk ik, niet alleen het mannenkoor is veranderd, maar ook het ganse sociale leven, het ganse culturele leven is helemaal veranderd in Limburg. Want het is niet alleen de mannenkoor wat die problemen heeft, maar alle verenigingen, hebben die problemen. Ja. Het heeft natuurlijk ook met de 24-uurs cultuur te maken. Hè. We zijn 7 dagen open. Ja. Hoe ze eerder ook minimaal 1 rustdag had. Is iedereen aan het werk, ook van de jeugd, en dan nog sporten en school en werk. Ja, het is allemaal vuil, hè. Ja. En is het, ja. Maar hier heb je meer vrije tijd? Ik heb meer vrije tijd. Ik ben dus een van die doelgroep mensen waar Fred over supporten. Ik ben dus, zeg maar kort voor mijn pensionering ben ik bij een mannenkoor gegaan. Van tevoren, druk, geen tijd, noem maar op. En nu ben ik dan sinds een jaar of 6, 7 ben ik lid van het mannenkoor. Dus ik kan aan die 30 jaar niet tippen. Ik kreeg geen medaille voor 40 jaar lidmaatschap. Weet je niet horen, denk ik. Nee. Ja. Wat ik wil vragen, hoe lang is het oudste lid van het koor? Want dat viel mij een beetje op laatst. Het oudste lid van het koor is Wie Levels. Dat is toevallig ook nog familie van Harry Levels. De man is 91 jaar en is langer dan 60 jaar lid van het Ruivers Mannenkoor. Ja. Dat is wel het mooie van een koor. Dat kent ze heel lang blijven doen. Ja. Dat kent ze echt altijd door. Mensen die zich opgeven, moeten die zangervaring hebben? Nee, het hoeft niet per se. Het is mannenkoorzang is iets anders als een solozang. Dus zingen ze in een koor, dus zingen mensen samen. De meeste mensen van ons koor kennen geen noten lezen. De dirigent zingt voor, of zingt het in op mp3 of via een YouTube repetitie. En verzingen, als mannen verzingen het gewoon nog. En ik heb begrepen dat het repertoire ook verfrissend is geworden. Kent Dat is zo, ja. Als je kijkt naar, om maar met de naam Carmen te beginnen, als je het naar opera toe gaat, dat zijn stukken die voor, zeg maar, vroeger zongen. Nu moesten we meer denken aan Bon Jovi, Metallica, dat soort groepen.
En dat huurt zich dan simpel aan, maar de muziek is zeker zo complex als je hebt van Verdi of je hebt van Mozart of wat dan ook. Ja, bijzonder, want ik wist dat bijvoorbeeld ook niet, dat voor een koor dan heel complex is. Ja. Ja, dat is zo. Want? Natuurlijk werd dat soort muziek werd omgeschreven, gearrangeerd in mooi Nederlands naar een koor toe, zodat de 4 stemmen ook duidelijk tot uiting komen. Dat is wat onze arrangeurs voor ons doen. En het complexe daaraan is dat je die eigen stem in die eigen partij moest kunnen zingen. En steur mensen zoals hij hier in de tenor een totaal andere stem heeft. Je moest zorgen dat ze niet tegen het meeslepen door hem en maar in die eigen stem zingen. Ja. Dus je moest die eigen stem hebben, maar je moest toch samen zingen met de rest. Ja. Dus dat is wat het moeilijk maakt. Maar had je een project opgestart en wie is dat gegangen? Nou, we zijn er eigenlijk een jaar geleden eigenlijk al mee begonnen. Een jaar van tevoren. Want we hadden toevallig ook 2 ganse nieuwe leden bij het koor gekregen. En die hebben gevraagd van, ja, we willen een project ook opstarten. Zodat we met in die commissie willen zitten die dat gaat opstarten. Want we geen enkele affiniteit met een mannenkoor en met muziek. En je staat er fris en fruitig in. En je kan ons vertellen wat je fijn hebt gevonden of wat je fijn zal vinden als je bij ons koor komt. En daar hebben we vooral verder geborduurd. En dan moet er natuurlijk het repertoire uitgezocht worden. Dan moet de zaal, repetitieruimte moet allemaal gereserveerd worden. Dus het orkest moet gereserveerd worden. Dat moet allemaal wiet van tevoren doen. De muziektesten zoals zingen moet gearrangeerd worden. Is net wat mijn buurman Harry wat ook zei. Want als ze moderne muziek en toegankelijke muziek wil zingen, dan is dat meestal muziek van een solist, Jean Bon Jovi, John Denver, noem maar op. Maar dan moet hij 4-stemmig voor een koor gearrangeerd worden en dan kan ze beginnen. Dus er gaat een heel traject aan vooraf, voordat ze eigenlijk uiteindelijk kan beginnen met het repeteren en het werven. Ja. En du wil ook een artiest of een artieste hebben om zeg maar het concert was het dan de afshoot thuis om dat aantrekkelijk te maken voor het publiek. En dat zien dan artiesten die dan in de Ziggo Dome en zo optreden. Dus je moest lang van tevoren die boeken. Het kan ze niet op een maand van tevoren doen. Dan ga je een half jaar overheen als je gaat. Want wie treedt hier op een jaar? Laat me van nu zeggen. Het volgende optreden was van nu hebben we hebben 30 mei een optreden gehad. Dat is dat projectkoor. Dan treden we voorbij het Indian Monument hier in Romein. Treden we op. Dan gaan we naar Ypres toe. In Ypres werd de Last Post elke dag gedaan van de Eerste Wereldoorlog, sorry. Dan hebben we het kerstconcert. Dus het zijn 4 momenten waar ze naartoe kunnen momenten waar ze naartoe leven. En dat moesten in een koor ook hebben. Je moest een doel hebben waar ze hergaan. Repeteren voor het repeteren zelf is op een gegeven moment niet leuk. Je moest ook ergens naar een doel toe gaan. Ja. En dat hebben we met het projectkoor ook gedaan. We hebben die mensen gezegd voor gewoon repeteren met u. En het doel is op de 30e mei, daar gaan we een concert mee doen. Dus die hebben alles beleefd. Van, ik kan überhaupt niet, wat staat hier? Ik weet niet wat op die noot, wat de bedoeling is. Ja. Toen met optreden en in volgorde opkomen en ruimte voor de artiest hebben, met een orkest samen zingen. Dat zijn allemaal elementen die erin gekomen zijn. En dat was voor de mensen fantastisch. Ja, zo. Ja, Rob de woont tegenwoordig op een ruiver. Ja, dat klopt. En toen kwam ze in aanraking met het mannenkoor. Ja, ik zat bij een ander koor op de vrijdagmiddag. En daar werd ik aangesproken door een Piet. En die zei, jij kan lekker zingen. Kom jij maar eens mee. Dan gaan we naar het projectkoor. Ik zei, wat is een projectkoor? Nou, die heb ik netjes uitgelegd. Ik zeg, maar ik kan geen nootjes lezen. Nou, ik zeg, ik kan überhaupt niet lezen. Klopt. Nou, zegt hij, wij slepen jou erdoor. Dus, ja. En dat bevel? Ja, nou goed, ja, ik heb altijd moeite om dat te vertellen, maar ik zat in die periode, bij mij was keelkanker geconstateerd. En ik zat midden in die bestralingen en daarna, ik werd daar als heel warm ontvangen. En ze hebben me er doorheen gesleept. Wat schoon. Ja, want dat is ook het belangrijke van het verenigingsleven. Ik zeg altijd, lief en leed werd gedeeld, hè, samen. Ja, ja.
Ja. Dit is ook de sociale omgeving, dat Ja. klopt inderdaad. Het is Ja. ook zo van, de wets ongeveer wat er speelt bij mensen en de praat ze over. Ja. Ook in de derde helft, dat praat ze erover. Ja. Maar goed, voorzien bij elkaar gekomen om muziek te maken. Dus Ja. dat is Ja. het Dat is het voorop. hoofddoel. Dat is Ja, het voorop. zeker. En dan Ja. daarna komen ook secundaire dingen, zoals een pilsje na afloop. Maar er komt ook luid, is er ook. Ja. En dat deelt ze ook nog elkaar. Ja, schoon. Ja. Je hebt dan het jubileum voor 2 jaar en je hebt in Ins je hebt wel succesvol gehad, want je zit in Ins nog heel volledig gegroeid, of niet? Voor hij gedacht dat we met 10 man in het projectkoor zouden gaan. En tot ons verbazing hebben zich 22 maanden ervoor aangemeld. Kijk. En voor had je gehoopt dat van die 10, wat dus meer geworden is, dat er 3 van die 10 dat die lid zouden worden. En dat is tot op vandaag zijn dat 8 mensen Netjes. geworden. Ja. En er zijn nog 3 die zijn nog aan het denken van of ze het wel of niet doen. Dus Of ze tijd hebben, hè? of Ja. ze tijd hebben, dat is het Ja. punt. Mm. Zeg maar ongeveer de helft als je gaat. Die, Dat is toch heel succesvol. dat Ja. is Ja, toch? voor ons gigantisch Dat dacht ik. succesvol. Ja, Ja. mooi. Voor- Ja. Zeker van koren is dat een heel groot succes, ja. Ja, mooi. Het jubileum, we kijken van de oud over 2 jaar. Ja. Heb je er al plannen? Voorzien net erbij om daar een clubje voor op te richten dat door die plannen moeten ontwerpen. En we hebben dit project ook opgericht met een aantal nieuwelingen die erin gekomen zijn. En dat willen we eigenlijk ook doen met zo'n zeg maar jubileumsviers. Als je Ja. dat willen we niet door de oude garde, maar dat willen we in ieder geval samen met die nieuwelingen die we nu gekregen hebben, willen we dat doen. Zo. Want er zit heel veel kennis en kunde bij die mensen, dus daar willen we gebruik van maken. En voor wens je heel veel succes. Dank voor uw komst naar de studio. En voor willen nog Geert tegen de tijd ook nog wel eens allemaal gezamenlijk in de studio laten horen. Dankjewel. Dat is heel fijn, Dankjewel. afgesproken. Dankjewel. Ja, beste kijkers, het kan nog niet zijn ontgaan. Het beleid van het Nederlandse overheid is niet makkelijk. En zeker niet voor de boeren die tegenwoordig daarmee te maken hebben. En we weten allemaal dat het boerenprotest een warm hart gedragen werd door de gemeenschap. Aan tafel schuiven daarvoor aan Mark Moren en Wim van Melik, beide ondernemer in het boeren. Ja, wie noemt ze dat? In het veehouderij, in het akkerbouw en in machines natuurlijk. Heren, welkom. Dank u wel. Het zijn droevige tijden. Ja, dat is bizar wat er gebeurt. Het geeft veel onrust. Ja, heel veel onrust. En ja, goed, er weer bedrijven bedreigd. Het voorgestelde beleid, wie er nu ligt, ziet er nou uit dat 50% van de melkveehouderij in Nederland drastisch moet inkrimpen of zelfs gaat verdwijnen. En ja, dat eigenlijk weer beleid gevoerd met een norm waar we allemaal vraagtekens bij hebben. Ja. En ja, goed, je kunt je voorstellen als je er jaren ergens aan gebouwd hebt en dat werd op deze manier in één keer gezegd van ja, dat moest ze maar opgeven. Mhm. Dat het ook voor de toekomstige generatie ja, zeker niet positief doorwerkt om het bedrijf over te nemen. Nee. En ja, die zorgen zijn er overal, ja. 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 Ben je al van jongs af aan bij het boerenbedrijf betrokken geweest? Ja, in principe wel. Eigenlijk van kleins af aan altijd ja, op een boerderij gewerkt. Met name ook mijn hart liggen bij de veehouderij. Opleiding daar ook in gedaan. Uiteindelijk ja, toch gekozen voor in de branche werkzaam te zijn middels de techniek. Hè. Dus de tractoren en de machines. Dus ja goed, de landbouwers dat zijn ons klantje. Ja, dat doet wel pijn als ze zoiets wat er nu gebeurt. Ja. Ja. Wim, voor dich ook hetzelfde. Ben je van kinds af aan al bij een boerenbedrijf geweest? Ja, dat klopt. Ik ben geboren op de boerderij. Geboren en getogen. Geboren en getogen. Heb Ja. vervolgens ook mijn agrarische opleiding gevolgd. En, Ja. eerst een 11 jaar boete ook in de landbouw als bedrijfsverlichter gewerkt. En vervolgens gekozen om het eigenlijk bedrijf over te nemen. En nog een tweede locatie, dat is het bedrijf van mijn vrouw, Kantje. Dat hebben we dus ook overgenomen. Ja. En daarmee hebben we een heel gemengd bedrijf. Ja. Het is onwerkelijk. Ik denk dat je als kind het niet had kunnen bedenken of als tiener, wat nu aan de hand is, of wel? Nee, en ook niet te begrijpen. Nee. Ik heb ja, zeker nu het bekend werden van de plannen afgelopen vrijdag. Dan gaan ze het googelen.
En dan gaan ze eens kijken wie zo dat in 1970 en wie zo dit nu uit. Nou, Ja. en als we dan kijken dat van 1970 2,2 miljoen koeien in Nederland hebben. En nu hebben we 1,5 miljoen koeien. Dus er zijn 700.000 minder koeien. Nou, ik pak even mijn briefje erbij. Ja, Dan gaan ze eens precies. even vergelijken. Dan gaan we kijken. In 1970 waren er 13 miljoen mensen in Nederland. Mhm. En nu hebben we 8,5 miljoen mensen in Nederland. Juist. We hadden in 1970 2 miljoen auto's op de weg. En we hebben er nu 11 miljoen op de weg. Ja. En dan vind ik nog het verpaanste. Kijken we eens naar de vleegbewegingen. We hadden in 1970 134.000 vluchten per jaar. En dat zijn er nu 477.000 vluchten per jaar. Halleluja. En dan liggen we het stikstofprobleem bij een groep mensen neer die in mijn ogen door niet de grootste bijdrage aan hebben. Dan heb je het nog niet over de industrie. Heb ik het nog niet over de industrie. Ja. En ja, dat vind ik heel moeilijk te verkroppen. verkroppen. En dan gaan ze nog eens weer kijken. En dan gaan we eens kijken van, hebben we dat probleem nu Europees? Nee, we hebben dat probleem alleen niet in Nederland. We hebben hier een stikstofnorm aangemeten, zozenig dat maar, van 0,07 mol. Ja. En dat is bijvoorbeeld in Duitsland, dat gaat per hectare werd dat berekend. Hè? En dat ligt in Duitsland op 300 mol. Ja. Dus ja, dan klaar, denken ze hè? van, wie kan het nu Ja. dat we met zo'n norm rekenen en dat we met zo'n norm beleid maken. Ja. En als ik dan gewoon heel eerlijk verder kijk, hè, nou kijk ik zelf eens 's morgens en ik hoop dat de kijker dat ook doet. Kijk eens wat je 's morgens op je bordje hebt liggen van het ontbijt. Waar komt dat vanaf? Wie heeft dat geproduceerd? En we gaan nu de producent gewoon voor eigenlijk wegbannen. Ja. En ja, ik denk dat we er op termijn wel een keer de rekening van gaan krijgen als dit doorgezet wordt. Ja, absoluut. Wat mij een beetje opvalt, ik had het gisteren ook met een aantal boeren over. Wat mij opvalt is dat wij tegenwoordig kaas importeren. Het is toch van de zotte? Ja, maar dat is ook weer een beleid wat gevoerd werd door Europa. Wat ik ook eigenlijk onbegrijpbaar vind. Vroeger waren een akkerbouwer dit hele suikerbieten. En suikerbietengewas staat erom bekend dat het een stikstofvanger is. Wat stikstof omzet in suiker. Mhm. Nu is er Europees een beleid gemaakt met Zuid-Amerika, waardoor dat onze eigen suikerbietenteelt zwaar onder druk komt te staan. Dus we gaan suiker importeren uit land, waarvan niet van weten wie dat gemaakt is. Juist. En wat er gebruikt En is. ik durf help te zeggen, in Nederland is de landbouw zo verfijnd en zo goed ontwikkeld, dat we een veilig voedsel kunnen produceren. En wat we binnenhalen, ja, dat weet er niet. Hè? Nee, Hier zijn yes. bijvoorbeeld middelen die niet toegestaan zijn, die wel in andere lijn wel toegestaan zijn. Ja, En weet Hetzelfde het- is dierwelzijn. Hè? Dat hebben we vroeger allemaal dingen hoog in het vaandel staan in Nederland. absoluut. Ja. Ja, en weten het gewoon op zonder erover na te denken. Ja. ja. En ja, goed, ik vind dat onbegrijpelijk. En ik kan me ook voorstellen dat de mensen nu gewoon woest waren, want ze komen aan haar bot aan. Juist. En ja, goed, ik kan me voorstellen dat, en dat zal Pieter ook beamen, als ze generaties ergens aan gebouwd hebben en dat werd dan plotsklaps gewoon afgebroken, dat ze dat gewoon niet accepteert. Nee. Als we naar dicht toe gaan, wat betekent het voor dich? Ja, het is voor ons ook een beetje dubbel. We hebben 2 locaties en we zouden eigenlijk hier met ons melkveebedrijf naar een nieuwe locatie toe willen. Waardoor we aan allerlei duurzaamheidseisen zouden we kunnen gaan voldoen. Nou, beter dan we nu doen. We werken nu met een aaien-stal en de nieuwe stal hebben ze weer veel meer nieuwe technieken kunnen. Ja. Nou, en we zitten nu al toch wel een jaar of 5, 6 in de onzekerheid. Dat we geen vergunning, we kunnen niet zeg maar stikstof wat we op de één locatie hebben, die zouden we dan kunnen omzetten voor melkvee. Maar dat mag niet. Ja, dat is een beetje technisch, maar, maar nu zit eigenlijk alles op slot. En als het op slot zit, is er ook geen vernieuwing. En ook in die verduurzaamheid waar we naartoe willen, hebben we dus allerlei mogelijkheden nu niet. Er is Dus geen onderhandelingspositie. Nou, het is gewoon, nu op dit moment zit gewoon alles voor ons letterlijk helemaal op Zit slot. vast. En we hebben nu ook, ik ben zelf dan al een eierenboer. Maar we hebben ook een zoon die wat in het bedrijf, 2 zonen wat in het bedrijf verder willen. Dus voor die is er nu op dit moment geen perspectief. En nu komt het kabinet met nieuwe plannen. En nu beginnen we weer, ze hebben al vanaf de jaren 80 al wat stikstof ingeleverd, dus als landbouwsector. En op zich is dat ook prima. Het is ook helemaal niet dat we stikstof moeten inleveren en dat het een groot probleem is, dat onderkennen we ook. Alleen het werd, wat ons betreft, wel heel erg aangedikt. Ja.
Maar die onzekerheid die zorgt er eigenlijk voor dat die verduurzaming, waar we eigenlijk naartoe willen, dat die ook geblokkeerd is. Ja. Ja. Dus, en als je dat, ja, en die onzekerheid die zorgt ervoor dat een bank niet wil bewegen als ze met een financiering het wil. Dat het voor de jeugd heel ingewikkeld werd. Van, ja, wil ik Wat is de toch wel toekomst? de partner van, je wou uiteraard aan een gezin. Zeker. Daar werd zich ook afgevraagd, ja, moeten we dat wel doen? En toen zijn er in onze omgeving ook dat er heel veel de keus maken, maar dat gaan we zo niet meer door. En dat zou zeggen, ook in een gemeente wie Remun, dat er eigenlijk nog maar 4 bedrijven met melkvee zijn bijvoorbeeld. Ja. Zo. En eigenlijk kan je zeggen, nog één wat kleinere met varkens, nog maar één met pluimvee. Dus Ja. eigenlijk, ja, voor ons gevoel is het ook wel, we hebben het eigenlijk hebben ook we nog het wel over. Hè. Er zijn natuurlijk wel gemeentes waar er wel meer vee zit. Maar de stikstof die werd in onze ogen via modellen heel eigenaardig aangevlogen. Ja. En bijvoorbeeld alle internationale scheepvaart zit daar niet in. Ja, En alle internationale, Ja. de vliegen zit maar tot de bepaalde hoogte en daarboven telt het allemaal niet met. Ja. En dan missen we dan ook in die hele discussie, nu gaan we ons dat bij het roet liggen, dat dat nog noodzakelijk is. En dat maakt ook wel dat een beetje spanning is. En dat is dus vandaag Ik denk dat het niet uit te liggen is. ja, ergens wil ze draagvlak krijgen. En ik denk ook, ja, het kabinet staat ook wel voor hele moeilijke discussies. Maar gaan we het dan goed uitzoeken, onderbouwen het beter, maak ook die rekenregels die ze daarbij gebruikt, maak je ook openbaar, want dat is nog allemaal geheim, waarom dat ook niet is. Maar het is voor ons een beetje in de black box waar we in kijken. En als ze voor de toekomst van dit verwacht werd, dat ze grote keuzes gaan maken, ook grote stappen in die verduurzaming met name, dan hebben ze wel zekerheid nodig. En ook, er moet ook vertrouwen hebben dat ook mogelijk is. Maar het typische wat Stu zegt, Mark, we moeten toch vertrouwen hebben in wat voor op dat bordje liggen. En wat voor de kinderen en de kleinkinderen voorschottelen. Ja. Want die hebben geen keuze. Hè? We maken een keuze voor zichzelf, wat ze eet. De Nederlander gaat helaas heel vaak voor de knal aanbiedingen, zeg maar. Dat is heel jammer. Maar dat is niet gezond. Nee, maar goed, van de andere kant moet ze ook heel eerlijk zijn. En dat heb ik ook eens even vergeleken naar de melkprijs. Wat bijvoorbeeld in 1970 in de boer voor zijn melk kreeg, waren 20 eurocent. En nu kreeg er 40 eurocent. Dus de verhouding van wil de consument, wil er dat betalen en kind er dat betalen. Want dat is ook nog eens een keer vers 2. Ja. En ja goed, de kostprijzen zijn in de sector alleen maar gestegen door ook dat, ja, wat Pieter ook straks zei, investeringen in van allerlei dingen. Emissiearme stel, hè, kijk naar de intensieve veehouderij, daar mag ik gerust van zeggen, denk ik dat Nederland een koploper is. Zeker. Met de luchtwassers dat ze 95% van die loogzuiver weten te krijgen. De mestverwerking die er is. Dus die boeren hebben al die jaren geofferd in systemen voor het milieu. Dierwelzijn en milieu. Nou, en nu blijkt dat nog niet genoeg te zijn. En ja, dan kan ze zich op een gegeven moment een keer voorstellen van... Ja, Dat de boeren in protest gaan. Ja, en ik denk dat het volk dat ook echt wel, als ze zoiets wat op dit moment op social media aan de hand is, dat het flink gedragen werd door de... Gelukkig wel. Ik hoop ook dat de boeren de acties die ze voeren, dat ze dat zo doen, dat ze wel de burger achter zich haaien. Ja. En zeggen van nou, kom eens hier, we willen u uitleggen wat er is er aan de hand. Waardoor dat ze begrip krijgen. Maar ja, ik kan me voorstellen dat een keer de moord vol is. En ja, ik denk dat dat punt nu bereikt is. Ja. Ja. Ik hoop dan toch dat nu op dit moment zijn die discussies vinden nu in de Tweede Kamer vinden die nu plaats, vandaag en morgen. Ik hoop dat nu dat ze toch ook goed naar elkaar luisteren en gewoon ook op basis van feiten vooral die de keuzes laten bepalen. En uiteindelijk moeten we ook wel met z'n allen ook weer. Want vooral, het stikstofslot en je zit er als boer in, maar ik denk we hebben nog lang genoeg die discussies gevoerd. Ja. Dus we moeten ook gewoon weer daarna ze met elkaar. Wat mij gisteren opviel is dat Pro zegt, of dit hele plan zo goedkeuren, dan gaan we mee. Ga je er iets aan wijzigen, doen we niet mee. Ja, dat vind ik onvoorstelbaar. Ik vind dat gewoon, dat moet een bestuurder dus nooit doen. Want er moet altijd compromissen sluiten. En als een partij zich al zo opstelt, ja, dan denk ik niet dat ze tot een oplossing met elkaar kan komen. Dus ik denk ook dat het een verantwoording van de regering is om te zeggen van wie gaan we hier nu met om. Dus als alle plussen en minnen goed met elkaar af moeten wegen. En dan moeten we proberen samen door een deur te gaan. Maar als alleen een partij zegt van ja, luister, of linksom of er doen niet meer met. Ja, ik vind het wel
tekenend voor het politieke klimaat in Nederland. Hopen dat ze gezond boerenverstand gaan gebruiken. Juist. Ja, Ja? maar Mark, Dankjewel. hoe zou het nou toch komen dat een regering die dan in de beton zit in Den Haag helemaal geen gevoel heeft voor de sector? Ja, Rob, dat is inderdaad een vraag wat ze terecht stelt, wat ik me ook wel eens een keer afvraag van, wie kan dat nu? Waarom hebben we er geen oog voor? Of kijken we neer op de sector? Nee, dat is het niet. Ik denk dat ze een paar raadsheren hebben die eens even langs moeten komen. En dat we daar eens even met moeten spreken. Ik denk dat het inderdaad niet makkelijk is om een Dat is- oplossing te zoeken en te vinden. Die zal er wel moeten komen. Maar dan denk ik wel dat zo anders in de wedstrijd moet staan. Juist, absoluut. Openstaan voor alles en iedereen. We moeten afsluiten vanwege de tijd erop. Eén vraag nog. Wat is nu de kostprijs werkelijk van een liter melk? Ja, die kan Pieter denk ik beter beantwoorden. Maar die ligt ergens tussen de 35 en de 40 cent, of niet? Ja, dat zit er wel dichter bij de... Ja, als je nu een modern bedrijf hebt, met, dan zit ze hennig 50, 60 cent, aanpassingen. maar daar moet ze ook volume voor hebben. Ik ken dus niet met kleine aantallen. Die marges. Dus zit je op Die 100. marges. Dus eigenlijk, zeg maar, met de prijs die je nu op dit moment, is het ook heel ingewikkeld om... Dan moet we je, hebben helaas meer problemen dan alleen de stikstof. maar dan moet je 150 koetjes hebben, of hoe moet ik Ja, het zien? dat is ongeveer een maat die wat bij deze tijd past. Maar bijvoorbeeld in de gemeente Remunje is dat al, daar komt die eigenlijk nauwelijks voor. En heel eerlijk gezegd, ik denk dat iedere boer die nu 250 koeien moet hebben voor zijn bedrijf draaiende te halen, van inkomende uit te halen. Als hij dat met de helft van die koeien rond zou kunnen rekenen, dat er zag van dat is me ook goed. Maar ja, goed, door de schaalvergroting, door de kostprijzen, is er Heb ze gedwongen. geen keus. Is er gedwongen om een groot aantal beesten te moeten halen voor een boterham te kunnen verdienen. Ik heb me ook wel eens afgevraagd wat voor rol de banken gehad hebben in dit hele ontstaan van dit verhaal. Maar goed. Ja. Mark en Pieter, dankjewel voor uw komst in de studio. Dankjewel voor de uitleg voor het verhaal. En we hebben u een warm hart toe en we hopen dat het goed opgelost werd uiteindelijk. Dat hopen we allemaal. En succes. Dankjewel. Ja, pas geleden zag ik op de socials een interview langskomen van Paul Beurskes. De schaamte voorbij. Want mensen, het is tijd dat we erover kallen. We mankeren allemaal gaat, we hebben allemaal gaat onder de leden. Maar heel vaak werd het als taboe gezien. Mocht ze er niet over spreken. Gelukkig heeft hij gezegd, ik ga erover kallen, want het is belangrijk om het bekendgemaakt te werden. Welkom Paul. Dankjewel. Paul, du hebt zeg maar, wat is het precies wat er is overkomen? Bij mij wordt prostaatkanker geconstateerd. Totaal onverwacht. Ik had nergens last van. En, Toen ging ze eigenlijk voor het angst naar ja, de huisarts. ik had last van mijn schouder. Ja. Al een hele tijd. En eigenlijk op aandringen van mijn echtgenote word ik toch maar zoiets gebracht om naar de huisarts te gaan. En die was scherp. Die was heel scherp. Die had mij de laatste keer gezien bij de eerste coronaprik. En ja, het is nou 4 jaar geleden dat het bij elkaar ging spelen. Ja. Dus die had me toch ruim 2 jaar niet gezien. Hij zei, goh, ben je toch afgevallen? Ik zeg, ja, wij praten Nederlands, de huisarts en ik. Jazeker. En ik zeg, ja, ik heb net nieuw werk gekregen. Is fysiek wat belastender. En ja, beweeg veel meer, loop veel meer, show veel meer. Dus wat zal daardoor wel komen? Ja, ik vertrouw het toch niet. We laten toch maar even bloed nakijken. Ja, en toen vielen we in de prijzenkast. En toen was het raak. Ja. We weten over het algemeen dat het is een kankervorm die heel veel voorkomt bij de mannen. Dat klopt, inderdaad, prostaatkanker. Daar zeggen ze van, daar sterven ze met en niet aan. Nee, ja. Dat wil niet zeggen als ze behandeld wordt dat dat zonder gevolgen is. En helaas ken ik door een heel dik boek verschreven. Ja, dat is eigenlijk meer gericht op de behandeling. Maar waar het mij eigenlijk om gaat en waarom ik ook naar het Toon Hermanshuis ben gegaan in Venlo, is dat ik andere mensen wil motiveren om over de schaamte heen te springen. Ik heb ook altijd van het begin af aan gezegd, ik doe mijn eigen buurtjes wel. Ik kom er wel uit, mij kregen ze niet klein. Nou, ze hebben me behoorlijk klein gekregen. Ik was nog niet een einde keer de trap op mijn sleks. Gelukkig is vandoor af heel gestaagde wegen hoe ik gekomen. Ik ben er nog een beetje mee bezig, maar dat is een ander hoofdstuk. Maar
mijn ervaring is als ik er met mensen over praat en als ze er zelf mee te maken krijgen, dan treffen ze automatisch lotgenoten. Of het zij in de behandelcentra of in die kennissen of in die leefomgeving. En als ze er dan over praat, op een of andere manier luchtte dat op. Eigenlijk meteen na de diagnose wordt me al voorgesteld om contact op te nemen met Toon Hermanshuis. En ik denk, ja nee, dat doet hij niet. Een stap te ver. Ja, ik ken het zelf en ik wil niet zielig gevangen worden. Ik kom dan wel erheen. En nou ja, in de Maastrokliniek in Maastricht word ik dat nog een keer aan het hart gedragen. En ik bleef eigenwijs en ik zeg, nee jongens, neem met mij. Ik doe mijn eigen boontjes toch. Ik kom er wel uit. Ja, moeilijk dus. Ja. Uiteindelijk hebben we een heel behandeltraject gehad. We zijn nu 4 jaar verder. Ja. En jij het goed met zich. Goed is een groot woord. Ik heb 28 bestrolingen gehad en oorspronkelijk waren een half jaar hormoonkuur gepland. Maar dat wordt door de Maastro verlengd nog een 2-jarige hormoonkuur. En daar heb ik eigenlijk nog het meeste last van en nog steeds af en toe last van. Van de bijwerkingen. Van de bijwerkingen van de hormoonkuur. En een van de bekendste bijwerkingen is dat ze als man opvliegers krijgt. Ik heb daar vroeger altijd wat schamper over gedaan. Maar de vrouw die van ja, die stellen zich wat aan. Nou, het is geen aansteluur. Het is echt hartstikke vervelend. Het is branden van binnen. Het is alsof ze inderdaad vanuit de hals alles in de fik steekt. Ja. Het begint ook hevig te transpireren. En, ja, dat is gewoon niet prettig. Doorbij de verlies hoor en ja, vroeger moest ik me elke dag zeggen, dat is nou om de 2-3 dagen. Dat is niet vervelend, dat is een prettige bijkomstigheid, zou je maar zeggen. Ja. Maar dat is ook een van de schaarse prettige bijkomstigheden. En dat hangt puur aan de hormoonkuur, dat heeft niks met de bestralingen te maken. Lichamelijk doen ze het bestrijden, hè? Natuurlijk bestralen en therapieën en hormoondingen. Maar geestelijk is een ander verhaal. Dat is inderdaad voor. En ik dacht dat ik dat geestelijk kost, maar ik merk gewoon door de contacten die ik nou ook met Toon Hermanshuis in Venlo heb, dat me heel wat ogen open zijn gegaan. Ten eerste is het fijn om met lotgenoten die ervaringen te delen. Dat geeft die gaan dus steeds niet alleen in de wereld. Ja. En het is niet alleen die probleem. En de crisis ook handvaten aangereikt wie ze er het beste mee kan omgaan. Dat is natuurlijk bijzonder prettig. Want ja, alleen gevochten is ook maar alleen. Ja, het is natuurlijk ook zo dat kanker is niet besmettelijk. Nou ja, het is een sluipmoordenaar, zeg ik maar. Ik heb van tevoren absoluut nergens last van gehad. Nee, maar dat bedoel ik. Ja. Dat is ook wel, dat is misschien een engelke geweest. Heb ze last van de schouder gekregen, dat ik naar de dokter gestuurd. Ja. Nee, maar wat ik eigenlijk bedoel te zeggen is, de mensen om je heen, als je het over kanker hebt, dan is het net of je een besmettelijke ziekte hebt. Maar dat is niet zo. Ja, nou ja, als betroffene zelf, en dat was ook eigenlijk de motivatie voor mij om in mijn schulp terug te trekken. Is van, ik schaamde me er een beetje voor. Ja, dat is wat ik bedoel. Dat taboe, hè, wat altijd weer om zo gaat. Het taboe wat er omheen hangt. En, op een gegeven moment heb ik gezegd, ja, maar je kan er niks aan doen. Nee, het overkomt je. Het overkomt en er zijn zoveel mensen die het overkomt en proberen er zelf uit te komen. Dus doe jezelf niet tekort. Maak die stap. Ga naar Toon Hermanshuis of zoek in ieder geval mensen waar je ermee over kan praten. Het verlicht zo. Zeker als je met lotgenoten praat. Het is zo'n prettige ervaring. Je komt eigenlijk een beetje bedremmeld binnen van ja, wat doe ik hier eigenlijk? Maar je gaat echt met een tevreden gevoel ga je naar huis. En probeer je allerlei dingen, initiatieven te ontwikkelen om anderen te helpen. Want daar gaat het in feite om. Ja, precies. Je had zelf helemaal geen indicatie dat nee, speelde. Helemaal niets. Totaal niet. Helemaal niets. Nee, zoals gezegd, ik had last van mijn schouder. Ja. Heb ik nog steeds. Ja. Maar ja, ik hoop dat de kanker weg is, maar de schouder niet. Ja, zeker. Nee, maar dat maakt het dan ook lastig inderdaad. Ja. Van, wie manifesteert het zich? En dat mensen zich laten testen.
of zich laten onderzoeken van is er wat aan de hand. Ze zeggen Ja. altijd in een auto doen voor ieder jaar een APK-keuring geven, Ja. maar het eigen lief, dat... Nou ja, het is natuurlijk ook al bekend in Nederland dat mensen boven de 50 het darmonderzoek kunnen hebben via bevolkingsonderzoek. Dat zou het eigenlijk voor prostaatkanker ook moeten Ja. geven. Juist, gewoon Want standaard. het is op zich, heb ik nou toevallig in het Toon Hermanshoes gehuurd, de test voor de PSA, de waarde waaraan gemet wordt of ze prostaatkanker heeft of cancer hebben. Dat is maar een heel goedkope bloedtest. Dus het is even bloedtesten en ja, En dan moet het bekend zijn. dan is het bekend of ze risico hebben of, Ja. of En wie nee. vreugde erbij? Absoluut, Beter met dat alles. is met alle soorten. Ja. Ze hoeft eerder dat ze erbij is en er ingegrepen kan worden. Ze hoeven te beter. Ik denk als ze bij mij er eerder bij waren geweest, dat ik niet zo ongeroerd was gegaan. Dat ik eigenlijk eerder weer mijn gewone leven had kunnen oppakken. Er zijn heel veel kijkers die nu kijken en die zelf ook gaat mankeren. Ja. En dan zei ze toe, loop naar het Kuipershuis. Ja, nou... Of Eeuwigzangers. Toon Hermans. Toon Hermans. Hermanshuis, sorry. Ja. Ja, nee, is niet. Maakt niet Maar uit. goed, er zijn meerdere instanties. Maar Ja. mijn link loopt naar het Toon Hermanshuis. En er zijn in Middelen, het is dan, ik kom uit Venlo. Dus het is het Toon Hermanshuis in Venlo. Maar hier in Rement zitten ze zo. Ja. En Weert zitten ze. Ja. Mensen door zichzelf te plezier. Ja. Echt, het is niet dat ik er riek van weer of niks. Nee, ik doe dit vrijwillig. Juist. Ik vertel mijn verhaal om andere mensen te motiveren de stap te zetten. Ja. Daar duist ik zelf toch het grootste plezier mee. Ja, ja. Dat is het eigenlijk. Even over de drempel heen, Over- lotgenoten zoeken, Ze bieden gedeeld niet. leed. Ja. Ze bieden niet. Ze truisten. Ja. En ze geven de handvaten om ook met die medici te praten. Geven de ideeën aan. Als ik van begin af aan dat wel had gedaan, dan had ik ook veel eerder adequaat kunnen reageren op de vervelende bijwerkingen die ik nou heb moeten ondervinden. Dat klopt. En nou ja, goed, dat scheelt gewoon een hele hoop. Ja. Ja, Rob onderstreept dat natuurlijk, want ik heb heel veel ervaring de laatste Ja, paar ik jaar zit- opgedaan. Ik zit er nog middenin. Midden in het proces. Ja. Ik heb 35 bestralingen gehad en ik moet zeggen, Maastro, chapeau. Absoluut. Ongelooflijk een mooie organisatie. En ook daar kan je ondersteuning krijgen. Het is allemaal wel heel abstract, maar het kan wel. Het is een puur medische benadering bij de Precies. Maagdenschool, maar wel op een heel menselijke manier. Dat kan ik eigenlijk alleen maar beamen van petje af voor de mensen die daar werken. Ja. Want Ja, maar het is ook zodra je binnenkomt, ik weet niet hoe jij dat ervaren hebt, maar zodra je binnenkomt word je meteen vastgepakt. je wordt, bij wijze van spreken, je wordt omarmd en je wordt bij wijze van spreken gedragen door het hele proces. Ja. En de eerlijkheid waarmee je benaderd wordt, dat is ook mooi. Ja, absoluut. Ja. Dat is ook belangrijk, ja. Ja, zeker. En ja, goed, tuurlijk zien er mensen die nog steeds denken, ik ken het wel. Maar dat maakt ze tegen een stuk makkelijker. Absoluut. Als je 's nachts alleen in je bedje ligt, dan ziet de wereld anders eruit. Je begrijpt elkaar echt zijn. Ja, Ja. de nachten kunnen lang zien. Ja. Heel lang. Maar als je het artikel hebt gelezen in de tijd van de bestralingen, toen, niet de eerste 2-3 weken, toen ging het allemaal nog. Maar later nog, dan, op een gegeven moment kost nog maar halve dag werken. En dat ging niet meer. En dan stond ik 's morgens op, ontbeet, ging op de bank liggen, veel in slaap. Dan kwam mijn vrouw van het werk thuis, maakte me wakker. Ja. En zei, we moeten avond eten. Ik zei, oh god, ja. Ach, wat stom van mij, heb ik de hele dag liggen slopen. Zal ik vannacht niet kunnen slopen? Jawel. Ja hoor. Ook nog. Ja. Echt waar. Toen had ik geen tijd om wakker te liggen, toen moest ik slopen. En dat is, ja, dat zijn ervaringen. Heb je veel gewicht verloren?
Ik had al veel gewicht verloren Van de voor de voorfase, diagnose. ja. Toen het nog niet geconstateerd was of bevestigd was. Maar tijdens de bestralingen en in het begin van de hormoonkuur heb ik ook heel veel gewicht verloren. Nou, de kiekers, we zien het ook. Rob had ook een hele jas, Ja. een dikke winterjas Ja, ja. uitgedaan. 15 Ja. kilo. Ja, nou ja, ik was 16 kilo kwijt. Dus Ja, op ik een moment. 15. Dus Ja. dat klopt wel een beetje. En dat is meer dan een winterjas. Nou ja, je lichaam moet zoveel energie leveren om die Ja. bestraling te bestrijden. Dat, Ja. als je, Ja, nou, het is heel gek als je denkt van... Je bent gewend zaterdags met de vrouw even boodschappen doen in de stad. En dan gewoon ongeveer een kwartier lopen hoe dit centrum van Venlo. Op een gegeven moment zei ik van... Meertje, ga maar alleen. Ik Weet wil niet het meer. niet. Ja. Ik wil het niet. Ja. Of dat we dan in het Julianenpark op een bankje moesten gaan zitten. even rusten. Ja, Ja. en dan... Ja, oké. Het was voor hem ook zwaar. Tuurlijk. Ook voor partners. Ja. Kan ik aangeven, stonden deuren, er Familieleden, waren vrienden. niet op. Ja. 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 Dus Ja, de angst die ze ook moeten doormaken om al die de onzekerheid. Ja. Heel bijzonder, Paul, dat ze naar de studie is gekomen om dit verhaal te vertellen. Dapper en respect ervoor. Dankjewel. Met leven en plezier. Ik kan het niet dat genoeg doen. Ze Dankjewel. hoeft er meer mensen al is het er maar één. Ik kan u overtuigen met het verhaal. Ben ik meer dan tevreden. Super, mooie afsluiting. Oké. Dankjewel. Ja, beste kijkers, dit was Midden-Limburg op zondag. Met deze keer Rob en Carmen. Volgende week zit hier Johan weer. Tot ziens. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.